Hallo mensen, en ik kom voor tegen gelukkig nieuwjaar, hè. Isem sabi we go in 2017, hallo. Boom boom sa de wakti ya, ne pika uvala exam be in 2013 ya, hè. Pika boom boom man daar visse wakti ya la met ching. Dus zorg ervoor dat je city zelf collect is van ja. Tante tu zit en zelf kom. Pika misap ta kwa heel de ergens. Minsan is na imaat april, mei. Hallo, something kan mei, wat dat aan jou de. Mei. Je begrijpt, dan mogen we tayo. Jawel. We kiezen openbaring toch? Jawel. Dus mensen, zo taki je de positief. Ik vond het hallo. Dan moet je van tante te weten ik heb goede dingen te doen, hè. Advance niet. Dus maar de taki mitolzi. Maar jij van de tak mitolzi en de tak tot is power biggie. Daarom man nee, weet niet meer, hè. Hallo. Daarom in mij komt hij. Hallo, en is alleen van mij. En wanneer wat tegen je, hè. Mirobu. En wanneer niet, hè. Focus. Nee, look libisma. Bika libisma altijd op dat kitori. Maar wanneer niet sabi, want taranga vrouwelijk me. Taranga Fanny. Waarom? Ik ben Taranga. Hallo. Bye bye.